Oeh, Goudwink. Ik heb zit een barrefzij, is net dat er een barrefzij zit. Kevin. Mooi. Oh. Heel, heel mooi. We staan hier vlak voor de Zwartkophut. Zwartkophut. De Zwartkophut. We staan hier vlak voor de Zwartkopmeeuw, de vogelkijkhut in de Hellegatsplaten. En in dit struweel zit het vol met zangvogels. En waaronder dus goudvinken. Ja, dat hebben ze net gezien. Sjaak, dat was mooi hè? Ja, dat was echt prachtig. Ja, dat is lang geleden dat ik goudvinken heb gezien. Voor mij is het ook, ik zie ze hier vaker, maar meestal hoor je ze, hooguit. Ja, we horen ze al de hele ochtend. Hè? Ja, we horen ze heel nog. We horen ze hier wel vaak. Ze zitten hier in die braamstruiken, foragier erin. En ze zitten hoog in die berken, die nu prachtig oplichten in het zonlicht. Hé, een vink. Kijk, dat is dus een echte vinkenslag. Nou, geen vinkenslag, maar wel een vinkenroep. Wip. Ja. Ah, ik vond het zo mooi. Mooi licht. Ja, dat mannetje, dat licht er zo prachtig op met die rode borst. Wat een putter. En barmseisjes zo. Ja. Dat kon ik niet op de foto krijgen. Barmseisjes vond ik ook prachtig. Nou, ik weet niet, die zal ik ook niet zo heel goed hebben. Nee, ik heb ze niet. Nou ja, dat ze er al zitten. Ja, mooi. Zo vaak zie je die niet. Nee. Dat vind ik ook niet trouwens. Ik hoor ze vaak, maar zien is wat anders. Prachtig dat mannetje, dat in die top van die berken. Die berken die lichten er ook prachtig op in het zon. Ik vind een ijsvogel, fluoriserend blauw. Ja, maar een goud, ik heb fluoriserend rood, of hoe je het noemt. Ja. Dat is echt fantastisch kleur. Ja. En heel mooi, hoe noem je dat, nasaal? Ja, dat nasaal geluidje, dat diepe. Vrij zacht klinkt het. Ja, toch klinkt het heel ver. Klinkt ver, maar... Het is wel zacht. Het is zacht. Veel zachter wel dan een vink. Verdragen. Zo'n vink die heeft een harde klap. Ja. Wow. En er vloog ook nog een houtsnip op. Ja. We stonden achter hier ons naar die goudvinken te kijken. En we hoorden iets opvliegen. Ik dacht aan een houtduif. En die houtsnip vloog zo in een bocht. Ook weer dat struweel in. En ik zag het meteen. Een houtsnip. Nou, we hebben vanochtend zeker veel gezien. Nog niet zo heel veel gefilmd, maar wel veel gezien. Nou, zo is het hier altijd mooi in de Hellegatsplaten. Nou ja, altijd. De wijzer op de achtergrond. Het kan ook wel eens wat rustiger zijn hier. Maar het is vanochtend prachtig. En zeker met het rustige weer, zonovergoten.